Welkom bij deze week, maar het leukste, het beste en het opvallendste van Omroep Friesland van de oude dagen. En Joet hebben wij de volgende onderwerpen. Onvrede oer onrest bij SC Heerenveen neemt ta. Spanning in Gasterlaan, promoveer je of net? Een vlucht naar onderen. Dit en meer in deze week. De druk op voorzitter Robert Veenstra van Sportclub Heerenveen om op te stappen werd hield grutter. Een groep sponsors van de club heeft Saskia inzien van de onrust en de onvrede bij de club dat ze een speciale mail stuurd hebben naar alle yieldzitters van de club. Zij moet op korte termijn duidelijk worden hoe grut de groep ontevreden sponsors nou echt is. Want de maat is vol. Onrust en onvrede bij personeel van de club. Onrust binnen en boeten de club. Vaak negatief in het nijs. Ontevredenheid bij sponsoren en supporters. Waarom rennen de financiën? En een soort opzissingen van zowel sponsoren als supporters. Een groep van 13 verontreste sponsoren van Sportclub Heerenveen pikt het net langer. De uitsteling van haar club, zowel binnen als boeten de provincie, wie altijd geweldig. En de profiterende sponsoren in het verliezen optimaal van. Maar dat wie doe. Want soms het bewaard van voorzitter Robert Veenstra, liet het Sportclub Heerenveen neffens haren, hield niet meer op een zakelijke kille club zonder gezelligheid. Heerenveen die zei er op een gegeven moment we krijgen minder sponsoren, dat komt door de recessie, maar ik geloof daar niks van. Want wat zou dan de reden wezen in een FSO? Nou, dat de meesten zich net verenigen willen met het beleid wat er momenteel heerst. De negatieve spiraal bij de club moet dus zo gauw als mogelijk terugbrutsen worden. En daarom is actie op korte termijn noodzakelijk. Ik weet gewoon dat Heerenveen op dit moment net het warm gevoel houdt wat dus wel joeg. En daar willen we graag een oorzaak voor haar. En daar zal iedereen op een gegeven moment die daarop reageren wil en kan, die kan erop reageren. En daar komt iets uit. En daar doen we wat mee. En wij ben net zo dat we zeggen, jongens, we hebben meneer Veenstra op de korrel of een raad van commissarissen op de korrel. Dat willen we net als hier met hun in gesprek gaan en hier met op een mensen spelen. Dat doen we net. Wij willen op een gegeven moment breed uit. Zien wel uit dit nog. En iedereen kan zeg je daar niet aan. Ook de omgang met oud-Heerenveen-voorzitter en erevoorzitter Riemer van der Velde stekte voor onze sponsorgroep bot. Te triest van worden, respectloos en bestuurlijk onweerig, zo zeggen ze. Van der Wiel verwachtte dat een soort ondernemers haar herkennen in de zorg van de verontreste sponsoren. Er binnen de eerste dag al een paar 100 reacties binnenkwamen. Takom Wieke wordt nijtocht op vervolgstappen. Want het zil en mat weer oors bij Heerenveen, zo zeggen de ondernemers. Hoe dan ook. Ja, Jacob van der Wiel is hier, van de verontreste sponsors van de Sportclub Heerenveen. Nou, we zeggen het, de onvrede neemt daar in het kamp van de sponsors. Dat maakt jou als Heerenveen-fans zeer bang. Ja, dat doet dus zeer. Wij hebben een club hebben we goed in het hart en dat is Heerenveen. En dat doet dus heel zeer dat het warme gevoel waar wij zeiden op een gegeven moment, dat missen we nou. We hebben een club, we hebben dus altijd thuis bevielen met sfeer. Ja, en wij missen dat. Ja. En dat doet dus zeer, ja. Vier je dus net bij thuis en dan gaat je dan naar een andere club? Ja, maar zo simpel is het net. Hè? Ik bedoel, ja, thuis ik was met een vrouw, het wordt een andere vrouw daar. Dus wat dat betreft, nee. Maar het houdelijk heel min is. Ja, het houdelijk heel min is, ja. Maar ik denk, misschien wordt die vergelijking wel helemaal op. Maar ik denk dat wij als Heerenveen-fans, we maar er eerst alles aan de waan op een gegeven moment. Wat is hier aan de hand? En dat is uw streven. En wij willen de oorzaak daar weten. Ja. En daar ben we heel tijd mee bezig. Dus wij proberen de oorzaak. En het gaat dus net, wat ik al eerder zei, het gaat dus net om mensen. En in de zin van, die hebben we op elkaar of die hebben we op elkaar. Want er worden uitspraken die van Robert Veenstra of de Raad van Commissarissen. Nou, dat is wat u betreft op dit moment helemaal niet in orde. Maar op het moment dat komt natuurlijk misschien wel een keer. Want zij hebben natuurlijk verantwoordelijk voor het beleid bij de Sportclub. Ja, maar Fiona heeft ook daar helemaal geen uitspraak. Want waar wij zijn van, wij sturen een brief uit. Wij binnen mij een groep sponsoren ben het net eens wat je gebeurt. We hebben hetzelfde gevoel. Wij jaren protomuseum, wij showen protomuseum gebeuren. Wij hebben op de tribune tussen de mensen staan om gewoon eens te jaren van wat leeft er. Nou, daar hebben we heel veel vanzelfde signalen hebben we daarop gevonden. Dus wij zijn jongens, dit kunnen we op een gegeven moment aan het gaan leiden, zijn wij en ander. Dus, maar we kunnen wel zeggen, wij hebben wij zijn in pacht. Maar dat wil niet zeggen dat wij eens met 13 sponsoren 2 steunbetuigingen krijgen. Ja, dan had het natuurlijk geen effect. Dan hadden we misschien wel gelijk. Maar wij hadden de mening dat er een heel grote reactie kwam. En dat zien we ook al aan de mails die binnenkomen. Ja, nog helemaal een keer een gesprek gehad met de directie en het bestuur. Dat het eigenlijk niks opleveren. Je beziekt het nou nog een keer. Waarom denk je dat het nou wel slag is? Zo? Nou, bij de Raad van Commissarissen en de directie hebben we aan tafel zitten. En zij gaan andere meningen als de mening van u. Hoe dat nou voor oren, denk je?
Ik weet het net. Komt tijd, komt raad, zeggen ze wel eens. Dus, en wij willen graag de mening van de mensen zo breed mogelijk. Hè. Daarvoor hebben we deze brief uitgediend. Dus niet alleen van de sponsoren. Maar in eerste instantie hebben we de sponsoren aanskunnen, maar ook van de supporters kunnen reageren. En de horen mensen die reageren wel hierop. En iedereen die zei, jongen, luister, dat is de oorzaak wat mij betreft. Die kan dat onjaan. En daar maken wij een resume van. En daar hopen wij een goed verhaal van te kennen maken. Een nieuwe poging, misschien wel de eerste poging. Ja, nou, dat zou kennen. Ja, okay. Van der Wiel, dank voor je komst naar de studio. Ja, we hebben zelfs bezocht om een reactie te krijgen van Sport op Heerenveen op de actie van de sponsors. Maar voorzitter Robert Veenstra weer net te breken voor commentaar. Grote consternatie in Westergeest bij het meen van de Stiklaan binnen het Siental Aine en Verzantenesten maar vogelen al steken meent. Ik een jong Reekjeltje is het slachtoffer worden. De beelden van de dierenbeesten kennen voor gonsjoggers schokkend wezen. Nou, wij kwamen hier juist en we gingen al van het meesten jaar die hier even west. Het bier in het slagveld. Nou, dat hebben we eigen even ondervonden. Nou, toen ik kwam, toen we het eerst al het reekjeltje van 2 dagen oud. Die laier, bukje helemaal liepen. En toen ben we verder ziek in gang. Nou, wij hebben nog een soort einde van. Naast de nesten, kopjes ernaast, kapot heen haaien. Leidt nog een verzand, heel naast haaien, alles kapot, kopjes ernaast, een protofieren. En het is zo jammer, want hij nu zeggen niet in het hoofd. Het laan onder Prellewei leidt de besluit mee. Bonkjes en fjern van derde vogels. De groeneigenaar had Joet geen tijd om voor uw camera te reageren. Hij had dan even zijn gesissen net bij stilstaan dat hij mogelijk vogels en reeën deed mee in een koe. Ik heb de juster wel van horen meestal van de vogelwacht dat het is verleden tier is dit hier gebeurd. En toen hebben ze de man ook waarschuwen. Ik heb het zelf net in, maar dat is wat de vogelwacht zei. De Mingeno die heeft mij willen. Die voor de trekker uitrennen en die het spul markeren willen, zodat dit voorkomen worden kan. Om te vogels brotsk binnen bleuren ze op de nersen zitten doet het laan meent waard. En dat meen wie neffens de groeneigenaar bot nedig. Om het gewoon boeren oors klaaien oors shitsjes die het van het verroegen stuk laan afwaaien. Het is diep triest. Het is kan dat 2 dagen oud. Het hier een krijt diepen. De mem had er een tiert mee omkijken in matten. S'nachts tot onwaar, maar ja, betierde de meest nog op bedlijn. Het hij jong je deadline. En het weer maakt het er in voor, ja. Dat was kande, triest. Het advies van de onderwijsraad om de helft van de Frieske basisscholen te sluiten is van tafel. Staatssecretaris Dekker van Onderwijs had van de middag zijn dat scholen met tenminste 23 leerlingen gewoon open blijven kennen. Wol met de Lietse scholen tenai geerwerkje willen ze nog in aanmerking komen voor financiële stiepen van de oorheid. Februari dit jaar komt de onderwijsraad met een advies dat het Frieske basisonderwijs flink op een kop zetten kan. In het rapport schreeuwt de raad dat scholen met minder dan 100 leerlingen de dwarren sluiten moeten. Een groot verschil met de jedrenwarm, waarbij er een grens van minimaal 23 leerlingen hanteren waard. De oude man wie het wachtje op een reactie van staatssecretaris Sander Dekker van Onderwijs. Joet kwam het verlossende wut. Het minimum aantal leerlingen per school gaat net omheeg. Wel met de Lietse school een geerwerkje willen ze geld krijgen van de oorheid. En als je ziet dat het aantal kleine scholen toeneemt en kleine scholen steeds kleiner worden. En als je realiseert dat kleine scholen relatief kwetsbaar zijn en het moeilijk hebben om de kwaliteit op peil te houden, dan moeten wij voor de toekomst van het onderwijs van onze kinderen nu echt wat doen. Albert Helder van onderwijsgroep 4 is blij met het besluit van de staatssecretaris om van een warm van 100 uit te gaan. Dat Lietse school een geerwerkje maakt om nog geld te krijgen van het Rijk zal de nederige zwierigheden meebrengen. Maar de onderwijsbestuurder beseft dat er wat gebeuren moet. Ik denk dat we nog gemiddeld bij 50 tot 6 basisscholen per jaar op dit moment gewoon sluiten zonder beleid. Ik denk dat het mijn beleid uitdaging is om een vitaal bestand te houden. En dan denk ik toch wel dat toch goede regionale plannen er toch in de toekomst minder basisscholen wijzen zullen in Friesland. Dat zullen we accepteren moeten. En lever het alsjeblieft wel met regie. Dat zo is maar de kwaliteit en het werk in de scholen het voor iedereen makkelijker maken. Betere geerwerking zou in gewoon gevallen betutten kunnen dat christelijke en evenbieren scholen malkor oparbeidje moeten. Ik denk dat het draagvlak is in de dorpen zelf en dat te zien binnen onderwijsgroep 4 in Middelzeegemeentes is dat op verschillende plakken al douane. Daar is men mee bezig. Dat als je de mensen zelfs vregen en je hebt uit van kwaliteit, van kindnabijheid, dichtbij, het onderwijs dicht bij de ben horen en identiteit in die trijenslag, dat er in heel soort dorpen nog een heel soort winst te halen is om een vitale school te horen. Want het gaat om lietser wuddende scholen. En dat is vaak wel een probleem wat ouders gauw zien.
Het Nijs en ik orenzaken hoe de omroep kun je ik vinden op Facebook. Zoek dan op Facebook/omroep. Wordt het NOC of wordt het SVM? Een van deze beide ploegen wordt de kampioen in de tweede klasse. Zowel NOC uit Oudemarm als SVM uit Marknessa eindigen dit seizoen met liekevolle punten bovenaan. En dus komt er nou een beslissingswedstrijd op neutraal terrein. Omdat het doelsaldo van SVM correct wat beter is als dat van NOC, had de ploeg uit Marknessa genoeg een liekspul. NOC moet winnen. Is het na 90 minuten nog gelijk, dan volgt er een verlenging. Waar is de rest? De rest van huis? Maar die mannen zijn naar buiten. Die komen haast nog. Maar dat was net led wezen. Nou, ten eerste ben ik wat traag mijn hoek en altijd. En het waren ook altijd een tape, dus ik ben altijd weer rustig honger. Ja, dat was in principe de traagste van NOC. Gewoon klein mooi, ja. Ja, dat klopt. NOC uit Oudemarm had een geweldig seizoen achter de rug. En dat moet bekroond worden met het kampioenschap. De man die bij NOC de leiding had is Jan Venema. Het is zijn eerste jaar als trainer bij NOC. Sterker nog, het is zijn eerste jaar als trainer. Maar na 1 jaar is al duidelijk, Jan Venema is een garantje voor succes. 12 weken geleden ben ik maar even kampioen. Je bent de kampioenenmaker. Dus lift het ervaren. De kampioenenmaker van NOC. Ja, Jan Venema. Ja, daarom. Nou, dat hij maar kouder ben, want wie maar een zweltjes. Maar even, dus lift het nou met NOC aan, dat zou mooi wezen. Maar dan is het gewoon 2 uur 12, volle 100%. Ja, daarom. Dan hark ik voet op. Dan leef ik voet alles in en hark ik er wel. Het is dan wel geen Champions League finale. De spanning is goed te vernemen. Spanningen weer van die oude voetballen. Het is prachtig mooi, jongens. Die meesten liggen allemaal langs de kant. Iedereen die komt hier voor us. Meer dan 1000 meesken. Er is vuurwerk. Het zijn Italiaanse taferelen bij deze beslissingswedstrijd tussen NOC en SVM. En de eerste speeldeprikken werden uitdeeld door NOC. Maar hield dit zit de doelman van SVM goed te plak, of er zit er wel weer een voer tussen van een van de verdedigers. Scoort wordt er net en dus zie je beide ploegen de kleikamer op met een 0-0 tussen staan. Kom maar! Maar eerlijk is eerlijk, hoe de eerste 45 minuten wie NOC al ietsje beter. De Lietse Konske hebben toch wel wat meer hand als hun. Dus we strijken hier hoop ik aan het beslissen. Maar verlos ons! Hey, hoort u net langer in spanning? Daarom, oh ja, ik vind het erg op zijn Duits te winnen. Ja. De hoogtepunten in deze wedstrijd zijn op 1 hoorn van een houthakker te tellen. Dit is trouwens de grootste kans. Voor SVM. 2 minuten voor de 1 zitten zij op de peel. NOC libbert nog. Na 90 minuten is het stand 0-0 en dat betekent verlengen. Hey jongens, we hebben toch hand in de rust. De skroom gaat eruit. Godverdomme. Alle hele ballen, verdomme, die pakken hun weer op. Verdikke lid, het is jij, verdomme. We zijn net voor niks komen. We zijn verdomme een volk. Dat laatste jongens, we voor hebben. We zijn lid, godverdikke. Ja? Hier erbij. Nou zijn lid, godverdikke. Kom op! Hey! In de eerste verlenging liep het doek te vallen voor NOC als SVM scoort. En zag ik naar het gezicht van trainer Jan Venema. Hier past enkel een gepaste stilte. Zit er een beetje om te komen natuurlijk. Maar ja, we gaan een kwartiertje, dus... Je hebt een wonder nodig. We hebben wel een wonder nodig, want het is, zij dwingen op het moment meer ouders, dus ja, dan moet ik eerlijk zijn. Maar de spanning komt weer waarom als NOC de liekmaker maakt. NOC had nou nog 9 minuten voor het winnende doelpunt. 1 doelpunt is genoeg voor de titel. En deze laatste 9 minuten zetten wij uw camera op Jan Venema. Dit is wel nog mooi zien. En nou! Kijk nou, ga door jongen! Oh, jezus, wat een zaadbal. Godverdomme. Help het niet! Kom op jongens, afsluit! Kom op! Hier nou jongens! Nee, Frans, Mirius! Frans!
En dan zit de wedstrijd erop. 1-1 is de eindstand. En dat betekent dat SVM uit Marknesse kampioen is en van NOC binder alleenig de trien. Dat doet zeer. Ja, tuurlijk. Je bent er zo tegenbij. Maar ja, het kan het altijd nog zitten. Dus uithouden en opnieuw beginnen. Sterkte. Oké, hier bedankt. Hè. Een reportage uit het programma Boppenslag wie dat van Auroene Wieke. Morgen is er vanzelfs weer een nieuwe editie. Na Joet, het waar en heer. De Drie Gebroeders is eigenlijk het jubileumstuk bij de viering van 100 jaar Snekerpan, het Snekerscootje. Komende vrijdag gaat het in première, maar de K-route die zich al eerder met snitser en oud-bestuurslid van de Snekerpan Joop Doevendans naar het stik. Inwording. De 84-jarige Joop Doevendans het meer dan 30 jaar bestuurslid west van de Snekerpan en van de SKS. Elke keer mooi hem graag, nog altijd. Voordat we hem meenemen naar de repetitie, gaan we eerst naar een Lietse foto-expositie in de Wetterpoorten. Hier. Dit is de Snekerpan, het staat er al op. En die wordt ontvangen, want we krijgen daar een nieuw tuig. En dat was een van de eerste intochten in Sneek van kampioen. Dat was veel in Sneek gedaan. En dat is ook de verbinding met de gemeenschappen. Wat vind jou nou zo mooi aan het scootjesiel? Dat is als die scootje, als die met zijn broerskop door de golven vliegt. En dat is mooi, jongen. Jongen, het waren 100. 27,50. 28. Geluk. En dan moeten we nou afwachten hoe die jongen reageert, die dikke betogen. Nou, kijk. Als je nou met Aaltje trouwt, dan leen ik tijd de centen voor het skip en dan ben je beide onder de pan. Oh. Het stik gaat over het hudde skippersbestaan in 1913, de wedstrijdschilderij en de Snekerpancommissie in de tijd dat Doevendans ik in het bestuur ziet. Zullen we even douchen, Jomio? Ja, maar je dansen wel douchen. Even douchen, Jomio. Oh, ik dacht dat je met me douchen moet. Nee, douchen. Ja. Dat is het. Mijn pa en Beppe, ik ben ook een schippervrouw. En mijn moeder is geboren op het scootje. Maar als je ziet die armoede, wat hij dus zei, en wat zo moeilijk te verkrijgen was. Want vader is met een schip vol stront naar de tuin. En, nou. Wat wie het wichtigste wat je van Doevendans ziet, haha? De sfeer die er in de jaren 50 weer, dat weer eigenlijk het belangrijkste wat ik jaren van Doevendans. De sfeer van jongens die in een tijd dat er eigenlijk niks weer. We zochten om wat van de groen te tillen, voor een eigen lol. En ik om wat leven in de stad te brengen. Nou ja, en daar is van alles. Bedoel, dat we zit een heel ploeg om de keer van de werf in en Doevendans jaren er ik bij. Ja, die van alles en nog wat bezochten om zijn stad te leven te brengen. Bouke Oldenhof heeft het script maken van het stik, met help van verhalen van Joop Doevendans. Aan de ene kant is het natuurlijk het verhaal van de jarmoeder van de scootjes doet ze waarden en dat soort dingen. Het is het verhaal van het begin van het scootjesielen, dat er misschien maar 4 zielers wie. En het is het verhaal van de behoorlijk topsport die het op dit moment is. En wat het meer skippelijkheid of zo, ik denk dat is wel het mooie eraan, vind ik dat het op een bepaalde wijze gaat het haast over de vergankelijkheid van het leven. Wij hebben een heel mooi programma vanavond. Oh ja, ik ben mezelf maar even voorstellen. Ik ben Dickie van der Werf. Maar dat weet je hem natuurlijk al. Wij hebben een mooi programma, jongens. En het hoogtepunt vanavond is... Dickie van der Werf, een legendarisch figuur in Snits, en heeft een grote rol spelen bij het scootjesielen. Hij heeft een belangrijke rol in het stik. Maar ik doe dan zelf speelt een rol. Ik speel Jopie Doevendans. Hoe is dat? Moeilijk. Die man is niet te imiteren. Echt waar. Dat probeer ik ook niet. Ik probeer gewoon Doevendans neer te zetten. Joop Doevendans, wij hem vroeger allemaal een beetje kon. Ik ben de maat van Dickie van der Werf. We hebben het scootjesielen groot gemaakt.
Sneek Promotion hebben we ja, wat hebben we hier niet in Sneek? Wat hebben wij niet groot maken? Actie, ik niet hoor. Als Jopie doen we daar vanzelf. We hebben van alles eruit vreten. En wat hebben we wat beleefd niet, Joop? Wat hebben wij wat beleefd, of niet? Ja. Dan krijgen wij een fiets van de firma Loper. Oh, een fietspomp van de familie Loper. Dat zit voor ons ook wel aangewezen, Joop. Vraag wat er meer wie staat. Hoe liep het dat in jou spelen? Ik heb al gezegd, dat was een eer voor mij. Meer kan je toch niet zeggen. Het was een eer voor mij dat hij die rol speelt. Even voor de verlating. Kunnen we hier wat vrouwen krijgen? Want we hebben hier in de meerderheid al. Is het een mannenstik? Nou, dat is toch een hele grote man naar mij. En ze hebben het koetsen het is weer mannen. Mannenongelegenheid. Hè? Die vrouwen die moesten dan maar afwinnen bergen, winnen linen en een grote bank krijgen en het eten wat kleren. Dus die mannen die moesten vrotten en vramen. En het is met de hutzielerij ik natuurlijk. Hè? Dus ik echt een mannenvrouw. Dus door je een hele grote man mij. Ik denk dat 2 treden die het mij dat is man. Nou, we hebben zo'n 120 en meestal niet mij toch? Maar is het wel leuk? Het mannenkoor erbij. Is het wel leuk voor vrouwen om te zien? Heel leuk. Ja, dan heb ik vrouwen in mij. Ja, zeker. Maar nee, sowieso, het is heel leuk. Voor mensen die het net van toneel horen, is het echt mooi. En de Horst van Skippen is het prachtig. Maar deze omgeving is ook heel bijzonder. Dus het is een hele mooie locatie. Nijs, sport, cultuur, het zit al jaar weer in deze weken. Nou verder maar het leukste van Heer. Dit is een radiografisch bestuurder project, die heb ik helemaal zelf maken. Alles van blik, alles, een verf en apparatuur erin, en motors erin. En waarom heb je een teken maken? Ach ja, ik maak het zo volle denk ik tot voor ik nu daar probeer het dus. Nou ja, dat is me aardig gelukt. Oh ja, het waait hard. Het waait hard. Zo, dat hij je. Dat nemen op. Dat hij je, hè? Ik zeg hij hem. Wacht maar even. Hè? Ja, heel fijn. Ja, zeker. Heel fijn. Mooi, dank u wel. Belandt hij wel eens vaker bij de buren, de helikopter? Ja, ik ben wel eens vaker dat er te landen komt. Ja? Ja. Ik ben wel eens vaker. En wat vind je nou zo mooi aan dit bestuurbare? Ach, dat is wel wat oors, hè? Ik dacht dat ik wel eens op een sleepkamer even in de rond, dat kan wel. Alles wat hier is, heb ik zelf maken. Er staat de asgat en die is 2,24 meter. Een modelboor, 2,24 meter. Mijn stoombenzin erin. Nou, en helemaal op stoom. En hoe lang doe je dan over zo'n boot? Nou, daar heb ik 6 jaar in mijn werk gehad.
3 jaar hebben we werk met de stoommachine. En 3 jaar werk met de boterbouw. Toen kreeg ik op aanbodschwallen. En toen ben ik er al mee begonnen. Ik heb eerst al de vliegtuig gehad. Nou, toen heb ik... Toen ben ik daar maar ophouden, want ja, dan komt wel hier naar beneden. Oh. Nou, die DLL, die vrachtwagen heb ik maken. Nou, en deze heb ik op stoom. En dit heb je zelf maken? Ik al die zelf maken. Nou, en deze heb ik maken, dat is de Friese straatjacht. Nou, en dan heb ik hier al skip met flessen. Heb je dat ik zelf maken? Ja, heb ik al die zelf maken, dat maak ik al die zelf. En het vikkingskip heb ik zelf maken? En de vikkingskip heb ik zelf maken. Al die van wat eten. De roeiriem al die maken. Ja. Maar je moet dan ongelooflijk handig wezen. Ja, weet ik wel. Nou, wel aardig handig. Hey. Goeie. Goeie, hier ben je rek. Ja. Wat ben je aan dan? Ja, bij mij zit maar wat bloemetjes in. Hè? Wat komt erin? Wat dacht? Zit er al in. Oh. Bouwbegonia's. Wat hè? Wat hè? Wat zou je? Ik zal even hier een opzichtje. Kennen we vinden. Zulke dingetjes. Dan mag aan met mooie bloemjes worden. Aha. Balbegonia's, als er nog nooit verjaard. Balbegonia's? Ja. En als je nou zo bezig bent, wat denk je dan aan? Gewoon naar het bloemjesplantje, hè? Als toch bezig bent, wat denk je dan nog gewoon? Ja. Ook hier een beetje een normaal gesprek van maatje Maat. Moet je eens een gesprek met je maken? Dat kan ik niet. Ik ga nooit een gesprek. Nee? Nee, waarom dat? Nou ja, dat nog meer om, ja, dat weet ik niet. Als ik hier alleen zit, dan is dat net een gesprek hoor. Nee. Maar dan denk je misschien wel nooit dingen. Nee. Alleen op bloemjes erin zetten. Ja, maar dat is een makkelijk putje. Ik ken de gedachten met uitwalen. Daarheen. Ja, dat vreeg ik jou. Nee, dat ook niet. Oh. Nee. Je bent net zo'n tinker? Nee, waarom dat? En dan moet je horen hoe tinken. Je zet je allemaal erin en ben je klaar. Ja. En is dit een grijfstien? Ja, die moest erom worden. En dan haal ik zelf op van hè. Moest die roemen worden? Ja. Zoals het zwaar bent, dan roem je ze op. De graven. Nou, dan moet je zelf wel vertellen dat ze oproemen. Ik zeg, ik ga hem zelf wel op. En wat maak je daar nou mooi dan? Ah, voor de aardigheid. Voor de aardigheid? Ja, dat staat er zo mooi. Hoe zit de stekkenslijn worden? Dat dingen daar 100 jaar oud. Dus dacht je van nou, dan mag dit het stien maar hè? Dan lijkt me dat mooi steen. Ja. Mooi steen maken en dat staat er. Nou, ik heb pad. Maar dan ben je dus jouw voorouders? Nee, van een vrouw. Oké. En dat wie het alweer. U oersjug van de beste reportages van de Oude Wieken. Na wieken ben we er weer. Heel graag. En dan